wie komen en gaan van muzikanten op het muziekconcours in Dokkum. We hebben gehoord het solistenconcours en dat is dan van de federaties Oost en West. Oost organiseert dit en West die organiseert altijd in één keer per jaar de play-in. En die is dit jaar op 20 april. Dus... Hoeveel deelnemers had je, Joert? We hinderen eerst een liedje 30, maar correct voordat het programmaboekje drukt waren, we toch een paar die kregen wat koud watervrees. Dus we gaan nu 26 op papier. Volgend jaar bestaan we 25 jaar. En we hopen dan toch dat we terug wat meer reclame en iedereen wat meer om te voeren. En dat we dan wel een dag vol krijgen maar de solisten. Hoe ging het? Nou, op zich redelijk goed. Ik heb zelf iets meer verwacht, maar nee, dat ging wel prima. Dus ik een beetje om te zien hoe vier als nog steeds, maar in niveau. En dan haast weer even een nulmeting en dan kun je dan omkomende periode er weer om werkje. Het is mooi om te zien dat er toch nog wel heel veel jeugd muziek doet, want daar ben we wel helemaal blij van. Het is fantastisch dat er zoveel jeugdleden om mij doen. Ik heb een hele familie die mij die hij met mijn dochters. Nou, dat vond ik echt heel mooi om te zien. Geweldig. Waar let je nou als jurylid op? Want je mag toch een winnaar bepalen. Ja, dat is net één punt bij op letten natuurlijk. Het belangrijkste is natuurlijk de muzikaliteit. Maar het is echt het samenspel met de piano of onderling. Zoals wat Ido Skretik zei van dat gezin met z'n vieven. Ja. Dat is eigenlijk de precies uitkomsten enzovoort. Maar echt meidje gelijk de crescendo's, decrescendo's, loerders en zachte. En zet je het al op een goede manier aan. Nou, daar letten wij op. Zit er een winnaar tussen, Noel? Er zijn alleen nog maar winnaars. 100%.